Father in heaven, Lord, we bow down before thee, thanking thee, Lord, for this Sabbath day, thanking thee, Lord, for the blessings bestowed upon the week, for the lessons taught. And Father, we also thank you for the trials you have laid at our path. Lord, trials designed by thee to build up your image in us and to make us like thee. Father, help us to reflect your image and your character. And we ask you, Lord, that you make us obedient to thee, not only to hear, to be hearers of the word, but be, Lord, doers of the word. Father, we ask you that you help us accept readily your word, that you help us understand, and that you help us, Lord, realize the importance of it, that it is not just, Lord, letters, but it is a message designed, Lord, with a purpose that will help us stand through the last great crisis and the deceptions and illusions abounding, Lord, in the world and in the churches. Father, be with us. We claim the promise that you will abide with us and that you will grant us your Holy Spirit to understand your word. Oh, Father, that your Spirit, the true vicar between Christ and earth, be, Lord, our divine teacher this morning. Lord, forgive us our sins. We acknowledge, Lord, that we and I are sinful men. And we ask you, Father, that you grant us your Holy Spirit by faith, and that he be the divine teacher. In Jesus' name, amen. Agora que nós se sinta reverente, nós vamos escutar nosso pastor Sebastião de Groot, que ele traz para nós o pão diretamente sacar for de cielo. Mas nós sabemos agora o título está Pantest e Profecia, of e Profeta. Depois de profecia. I don't understand papiaments. Okay, so I may invite my wife to translate into Dutch for those who do not handle English properly. Thank you. And before we start, I would like to claim a promise. Voordat we beginnen willen we de volgende belofte lezen. Acts 5:32. Handelingen 5 vers 32. The Bible says, and so we are witnesses of these things, En wij zijn getuigen van deze dingen. and so is also the Holy Ghost, whom God has given to them that obey him. En wij zijn getuigen van deze dingen en ook de Heilige Geest die God gegeven heeft aan hen die hem gehoorzaam zijn. So it is in the obeying of the word of the Lord that we can receive the early and latter rain. Dus in gehoorzaamheid aan God kunnen we de vroege en de late regen ontvangen. So I believe that we all are making plans to receive the latter rain. Ik denk dat wij allemaal plannen maken om de late regen te ontvangen. No rain means no salvation. Want geen regen betekent geen redding. So we cannot expect any early or latter rain while we know that we are in disobedience on commandments or precepts from Dus God. we lezen hier dat zolang wij in ongehoorzaamheid zijn aan God, kunnen we geen vroeg of late regen ontvangen. Now,
the latter rain, we know that symbolizes the fall of the Holy Spirit. De late regen stelt de Heilige Geest voor die uitgestort wordt. And I like all this chain that is attached or attaching one point to the other. En ik hou van deze keten waarbij je het ene punt in het andere haakt. There you see also the mindset of God. Want je ziet daarin de gedachte van God. Everything is connected. Alles is met elkaar verbonden. So there are no isolated things. Er zijn geen geïsoleerde stukjes. So men have isolated thoughts. Voor mensen, ze kunnen soms gedachten hebben die op zichzelf staan. You know, separate one truth from the other. Ze scheiden de ene waarheid van de ander. But God is not like that. Maar God is zo niet. So, Jesus said, he that rejects me, rejects he that sent me. Jezus zei, degene die mij verwerpt, verwerpt ook diegene die mij gezonden heeft. To reject the representative he has sent is the same as to reject him. Dus om de vertegenwoordiger van Christus te verwerpen is hetzelfde als om hem te verwerpen. And to reject him is the same as to reject the Father. En om Christus te verwerpen is hetzelfde, daarmee verwerpen we de Vader ook. Connected is all a connection. Dus er is een verbinding tussen al die dingen. So the things and the teachings that they have given to us Dus de leringen die zij ons gegeven hebben, are also all connected. zijn ook allemaal met elkaar verbonden. So, and here it strikes the point of the spirit of prophecy. En hier komen we op een punt in de geest der profetie. Now, as you know, many are rejecting the spirit of prophecy nowadays. Zoals u weet zijn er veel mensen die de geest der profetie verwerpen in deze tijd. What does it mean? Maar wat betekent dat eigenlijk? Sometimes I ask myself the question, do they believe that they can go to heaven and yet rejecting the spirit of prophecy? Soms stel ik mijzelf de vraag, begrijpen deze mensen eigenlijk wel dat je de geest der profetie, kun je dat zomaar aan de kant zetten en toch naar de hemel gaan? Now, Begrijpen ze dat I eigenlijk want to wel? take you to a few Bible verses. Ik wil naar een paar Bijbelversen gaan. What does it mean when a prophet speaks? Wat betekent het als een profeet spreekt? To understand that this is very sacred. Om te laten zien dat dit heel ernstig is. Zechariah chapter 7. In Zacharia 7. Zechariah chapter 7 verse 7. Zacharia 7 vers 7. The Bible says, De Bijbel zegt, notice, should ye not hear the words which the Lord has cried by the former prophets? zijn dit niet de woorden die de Heere liet prediken door de dienst van de vroegere profeten? So how did the Lord cry? Dus hoe liet de Heer prediken? It says by the former prophets. Dat was door de vroegere profeten. And you hear his words by the prophets. En je hoort dus de woorden van God door middel van de profeet. Verse 12. Vers 12. Yea, they made their hearts as an adamant stone, lest they should hear the law and the words which the Lord of hosts has sent in his spirit by the former prophets. Zij maakten hun hart als diamant, om maar niet te hoeven luisteren naar de wet en de woorden die de Heere van de legermachten door zijn geest gezonden had door de dienst van de vroegere profeten. So, when a prophet speaks, Dus als een profeet spreekt, then it's the same as God speaking. is het hetzelfde als dat God spreekt. So the question naturally is, can we go to heaven while we reject what God speaks? Dus dan kun je ook zeggen, kunnen we naar de hemel gaan, terwijl we tegelijkertijd de woorden die God spreekt verwerpen. Ephesians chapter 3. Efeze hoofdstuk 3. All the arguments going around that the writings of Ellen White are outdated
Want we horen heel veel mensen die zeggen de geschriften van Ellen White zijn ouderwets. Are human arguments. Het zijn menselijke argumenten. They don't quote a text from the Bible, Ze halen geen Bijbeltekst aan om dat te staven, but they base their position on their own imagination of their own hearts. maar ze baseren het op de voorstellingen van hun eigen hart. Ephesians chapter 3, verse 5. Efeze 3, vers 5. Which in other ages was not made known unto the sons of men, as it is now revealed unto his holy apostles and prophets, by whom? Dat in andere tijden niet bekendgemaakt is aan de mensenkinderen, zoals het nu geopenbaard is aan zijn heilige apostelen en profeten. Door wie? By whom? Door wie? By the third person of the Godhead. Door de derde persoon van de Godheid, de Heilige Geest. So the Holy Spirit is involved in giving these words of the Lord to the prophets. Dus de Heilige Geest heeft een deel daarin om die woorden aan de profeet door te geven. And so the chain starts. En zo begint deze keten. To reject those words given from the Holy Spirit, Dus als je de woorden van de Heilige Geest it is the same as to reject the Spirit. afwijst, dan wijs je daarmee de Geest If af. you reject the Spirit, you reject the Son. If you reject the Son, you reject the Father. Als je de Geest aan de kant zet, zet je daarmee Christus aan de kant. Als je Christus aan de kant zet, zet je de Vader opzij. It's a chain. Het is een ketting. Hebrews chapter 1. Hebreeën 1. Hebreeën 1. Hebrews 1, verse 1. Hebreeën 1, vers 1. God, who at sundry times and in divers manners spake in time past unto the fathers by who? Nadat God voorheen vele malen en op vele wijzen tot de vaderen gesproken had door de profeten, heeft hij in deze laatste dagen tot ons gesproken. Door wie? By the prophets. Door de profeten en door de zoon, All staat right. hier. So if there is somebody appearing saying, I'm a prophet, or I got a vision or a dream, Dus als iemand komt en hij zegt van zichzelf, ik ben een profeet of profetes en ik heb visioenen en dromen, the case of Ellen White at that time, zoals het geval was bij Ellen White in die tijd, then it has to bear the test of investigation. dan moet het dus de test van onderzoek kunnen verdragen. And also, it should be exactly the same pattern shown by the Old Testament prophets. En het moet hetzelfde patroon zijn als wat we ook zien bij de vroegere profeten in het Oude Testament. Which means that while in vision and so forth, it must be the outworking of a supernatural power. Dat betekent dat op het moment dat deze mensen in visioen zijn, dat een bovennatuurlijke macht zichtbaar moet zijn. If the supernatural power shows itself in a different pattern than the biblical one, Maar als deze bovennatuurlijke macht getoond wordt op een manier die niet in harmonie is met de vroegere profeten, then it's not of God. dan is het niet van God. But if it is exactly the same, Maar als het precies hetzelfde is and it bears the test of all types of investigations, en het dus een test van alle tijden kan verdragen and it comes to pass what she says, en je ziet die patronen and it comes to pass what she prophesies, en het gebeurt, het komt uit wat ze heeft geprofeteerd, then it's of God. dan is het wel van God. So these times we want to look at how do we find Ellen White using the Bible only. Hoe zien we, gebaseerd op de Bijbel alleen, dat Ellen White gestuurd is This morning. vanmorgen. The other times, then we will see. En we zullen meerdere delen hebben, dus Some- we zullen verder ook studeren en zien. Some very practical and
powerful examples Hele praktische en hele krachtige bewijzen. that these visions were from the Holy Spirit. Dat deze visioenen door de Heilige Geest waren gegeven. Okay, so I want to explain a pattern found in the Bible. Ik wil een patroon laten zien wat er in de Bijbel voorkomt. Probably you have heard this one before. Misschien heeft u het al eerder gehoord. We see that God raises a prophet and gives him a time prophecy. We zien vaak dat God een profeet opwekt en hij krijgt een tijdprofetie. To warn the people about a certain thing. Om mensen, het volk van God, te waarschuwen voor een bepaald punt. But the prophecy, the time prophecy, is for a long time. Maar als die profetie zich uitstrekt over een lange tijdperiode, So God raises the first prophet and gives him the prophecy. dan wekt God de eerste profeet op en geeft hem die tijdprofetie. But the life of a man is 120 years. Maar omdat een mens maximaal 120 jaar leeft So, but the prophecy is for hundreds of years. en sommige profetieën honderden jaren, So duren, the first prophet that proclaimed that prophecy dies. dan is de eerste profeet die dat verkondigd heeft, sterft. So prior to the time when the prophecy will be fulfilled, En kort voordat deze profetie in vervulling gaat, God raises another prophet announcing the same prophecy as of the former prophet. dan zien we dat God weer opnieuw een profeet opwekt en dat hij terughaakt in de profetie die de eerste profeet heeft verkondigd. But now announcing its fulfillment, Maar nu de vervulling daarvan aankondigt. right? And then in the life of this prophet that is announcing its fulfillment, En in het leven van deze profeet die het verkondigt, the prophecy comes to pass. of die deze vervulling daarvan verkondigt, in die zijn leeftijd gebeurt die profetie ook. Vindt het plaats. And we will give a few examples. We zullen een paar voorbeelden daarvan geven. Now come with me in your Bibles. Leest u met mij in uw Bijbel. Now we are talking about how to. Now remember, the devil has noticed also this pattern. En ik zal u zeggen dat de duivel dit patroon ook heeft ontdekt. And which also shows that the devil understood when, around the time period when the time prophecy is fulfilled. Wat laat zien dat de duivel goed op de hoogte was van wanneer die tijdprofetieën uit zouden komen. Which shows very carefully, if you analyze from the Bible very carefully, Als je de Bijbel nauwkeurig analyseert. it shows, remember, Sister White says that he studies scripture. En Ellen White beschrijft dat de duivel ook de schriften studeert. And he understands the methods of interpretation that you and I use. And he applies these ones when he studies. En dat hij ook dezelfde methodes toepast in zijn studie. Dat hij heel duidelijk weet waar het over gaat. And you see that by his actions. En je ziet dat door zijn handelwijze. And okay, we'll come back to that. We komen daar nog op terug. Genesis chapter 5, Laten we naar Genesis 5 gaan. verses 21 and 24. Genesis 5 vers 21 en 24. The Bible says, and Enoch lived 65 years and begat Methuselah. Staat hier, Henoch leefde 65 jaar en verwekte Methuselah. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. En vers 24 zegt, Henoch wandelde met God en hij was niet meer, want God nam hem weg. So Enoch went up to heaven, and Methuselah stayed on earth. Dus Henoch ging naar de hemel en Methuselah bleef op aarde. The name Methuselah means he dies and it is sent. I don't understand. (22 minutes).
Okay, Je hebt okay, een router. okay. Yeah. So when he dies, it is sent. Methuselah, de naam Methuselah betekent wanneer hij sterft, it will, It is sent. dan wordt het gezonden. Now, the year when Methuselah died, the flood came to pass. En in het jaar dat Methuselah stierf, toen hij stierf, kwam de vloed. But Methuselah did not see the flood. Maar Methuselah heeft dus de zondvloed niet meegemaakt. So who saw the flood? Maar wie maakte dat wel mee? Noah saw the flood. Dat was Noach. So Noah announced that prophecy for a long time, Dus Noach verkondigde dat, but Methuselah did not see that prophecy coming to pass. maar Methuselah, wiens naam dat profeteerde, die zag niet de vervulling daarvan. So the proclaiming prophet would be Enoch, Enoch or Methuselah, Dus de verkondigende profeten, dat was Henoch en in de naam van zijn zoon and Methuselah. the fulfillment prophet is Noah. En degene die de profetie aankondigde dat de tijd nabij was, dat was Noach. Right, but let's see a few more examples. In Genesis chapter 15, In Genesis 15 vinden we nog zo'n voorbeeld. verses 13 and 14. Vers 13 en 14. The Bible says, "And also the nation whom they shall serve I will judge, and afterward shall they come out with great substance." That is, let's see. Oh, from verse 13. And he said unto Abraham, Know of a surety that thy seed shall be a stranger in a land that is not theirs, and shall serve them, and they shall afflict them for 400 years. Toen zei God tegen Abraham, weet wel dat uw nakomelingen vreemdelingen zullen zijn in een land dat niet van hen is. Zij zullen hen dienen en men zal hen 400 jaar onderdrukken. Vers 13. Yeah, and also that nation whom they shall serve will I judge, and afterward shall they come out with great substance. Maar ook zal ik over het volk dat zij zullen dienen recht spreken en daarna zullen zij met veel bezittingen wegtrekken. And thou shalt go to thy fathers in peace, thou shalt be buried in a good old age. Maar u zult in vrede tot uw vaderen heen gaan. U zult in goede ouderdom begraven worden. So this is a prophecy. This is a time prophecy. Hier zie je weer een tijdprofetie. What is the proclaiming prophet? Wie is de verkondigende profeet hier? Abraham. Dat is Abraham. Is Abraham a prophet? Is hij een profeet? Genesis 20, In Genesis 20, verses 1 and 2. vers 1 en 2, Notice, zien we het volgende. the Bible says, And Abraham journeyed from thence toward the south country, and dwelt between Kadesh and Shur, and sojourned in Gerar. Abraham trok vandaar naar het zuiderland en woonde tussen Kades en Sur en hij verbleef als vreemdeling in Gerar. In verse 2, And Abraham said of Sarah, his wife, She is my sister, and Abimelech, king of Gerar, sent and took Sarah. Abraham zei van zijn vrouw Sara, zij is mijn zuster. Toen stuurde Abimelech, de koning van Gerar, een bode en haalde Sara weg. 6 and 7. Vers 6 en 7. And God said unto him in a dream, Yea, I know that thou did this in the integrity of thy heart, for I also withheld thee from sinning against me. Therefore suffered I thee not to touch her. God zei tegen hem, dat is Abimelech in de droom, ik weet ook dat u dit met een oprecht hart gedaan hebt. Ik heb u ook ervan weerhouden tegen mij te zondigen en daarom heb ik u niet toegelaten haar aan te raken. Now therefore restore the man his wife, for he is a prophet. En vers 7 zegt, nu dan, geef de vrouw van die man terug, want hij is een profeet. All right. So Abraham is the proclaiming prophet Dus we zien hier dat Abraham is de verkondigende profeet. of the slavery of Israel and then the coming out of Israel from Egypt. Van de slavernij die het volk van God zou meemaken in Egypte en ook hoe zij daarna uit zouden trekken. Abraham died, didn't see the prophecy.
Abraham stierf, hij zag de vervulling niet van deze profetie. Who could be the fulfilling prophet? Wie is nu de vervullende profeet? Diegene die het aankondigt en het ook meemaakt. Who could be that one? Wie was dat? Who is the one that God chose Wie was degene die God koos to fulfill the prophecy of the coming out of Israel from Egypt? om de uittocht uit Egypte aan te kondigen? That was Moses. Dat was Mozes, nietwaar? So here you see the pattern. Dus hier zien we hetzelfde patroon. Okay. Now, of course, then you see that Moses was miraculously saved by the daughter of Pharaoh. We zien dat Mozes beschermd werd door de dochter van Farao op een wonderlijke wijze. And he was the deliverer of the nation. En hij werd de redder van de natie, All right, so de bevrijder. that is the second pattern. Dus hier zien we weer dit patroon. First, that is Enoch Dus eerst met Henoch and Noah. en Noach. Second, Abraham Tweede zien we Abraham to Moses. en Mozes. That's the second example. Let's see Tweede voorbeeld. the third example. Derde voorbeeld. God gave a prophecy that Israel will go into captivity in Babylon. God gaf een profetie dat het volk van God, dat Israël, in ballingschap zou gaan. Question. Vraag. To whom that prophecy was given? Aan wie werd deze profetie toevertrouwd? To whom was it? Aan wie? To Jeremiah. Jeremia. All right. So Israel went into captivity to Babylon. Dus Israël ging in ballingschap. Jeremiah had prophesied it, Jeremia had dat voorzegd. and it happened. En dat gebeurde in zijn tijd. Question. Vraag. Was Jeremiah alive when Israel came back? Was Jeremia nog in leven toen Israël terugkeerde? Was he alive? Was hij toen nog in leven? No, Nee. because the prophecy was 70 years and Jeremiah already had his age. Want de profetie, het zou pas na 70 jaar zouden ze terugkeren, volgens de Bijbelse profetie. En hij was al oud. But Jeremiah prophesied that Israel will come back to Jerusalem. Maar Jeremia heeft wel geprofeteerd dat het volk Israël na die periode terug zou keren naar Israël. And rebuild the city. En ook de stad zouden herbouwen. So so Jeremiah is the proclaiming prophet, Dus Jeremia was de profeet die het aankondigde. and who could be the fulfilling prophet of Jeremiah's prophecy? Maar wie was nou de vervulling, de vervullende profeet van deze profetie? Jeremiah had died, so the Lord needed others. Jeremia was gestorven en God wekte anderen op. En wie waren dat? Who was that? Was het Daniel? Daniel. Nee. Daniel prophesied the return, partly, yes. Gedeeltelijk, But Daniel did not fulfill that prophecy. The Maar Lord used heeft- other prophets. maar heeft het niet echt vervuld. Who could be that one? Wie kon dat zijn? Okay. Wie ging de muur herbouwen? You find, yes, exactly, Nehemiah. Nehemia. Who else? En wie nog meer? Wie was nog een tijdgenoot van hem? You have the prophet Haggai, Haggai was een tijdgenoot. and you have the prophet of Zechariah. Zacharia. En That Ezra. is, yeah, in Israel. En Ezra niet te vergeten. All right. So there you have again another pattern. Dus je ziet hier hetzelfde patroon opnieuw. Satan notices that pattern. En Satan kent ook dit patroon. So Nehemiah, you see, when they were trafficking on the Sabbath, he was stopping the trade on the Sabbath and so forth. Nehemia die stopte ook omdat ze de Sabbat ontheiligden door handel te drijven.
And he was the one leading the building up of the walls. En hij was degene die de leiding nam bij het herbouwen van de muren van Jeruzalem. Very, very brave man. Een hele moedige man. A total reformer. Een echte hervormer. Now, let's see another example. Nog een voorbeeld. Let's see the prophet Daniel. De profeet Daniel. He prophesied many, many things. Hij heeft heel veel dingen geprofeteerd. But let's see the prophecy in Daniel chapter 9. Maar laten we naar Daniel 9 gaan. We go quickly because the time is short. En we moeten snel gaan, want de tijd is kort. Daniel chapter 9. Daniel 9, Daniel chapter 9, verse 24 and 25. vers 24 en 25. The Bible says 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city, to finish the transgression and to make an end of sins and to make reconciliation for iniquity and to bring in everlasting righteousness and to seal up division and prophecy and to anoint the most holy. 70 weken zijn er bepaald over uw volk en uw heilige stad, om de overtreding te beëindigen, de zonden te verzegelen, de ongerechtigheid te verzoenen, om een eeuwige gerechtigheid tot stand te brengen, om visioen en profeet te verzegelen en om de heiligheid van heiligheden te zalven. Now therefore, know therefore and understand that from the going forth of the commandment to restore and to build Jerusalem unto the Messiah the Prince shall be 7 weeks and 62 weeks, and the street shall be built again, and the wall even in troublous times. U moet weten en begrijpen vanaf de tijd dat het woord uitgaat om te laten terugkeren en om Jeruzalem te herbouwen tot op Messias de vorst, verstrijken er 7 weken en 62 weken. Plein en gracht zullen opnieuw gebouwd worden, maar wel in benauwde tijden. All right, so Daniel prophesied all that. Dus Daniel voorzegde dit. Now, who was the prophet that came at the end of the 70 weeks that will anoint the most holy? Wie was de profeet die aan het eind van de 70 weken dat allerheiligste zou zalven? Who was that? Wie was dat? Was it not John the Baptist? Was dat niet met Johannes de Doper? Jesus said, behold, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Jezus zei, de tijd is vervuld en het koninkrijk Gods is nabijgekomen. What time is fulfilled? Welke tijd was dan The time of vervuld? the time of the 70 weeks. De tijd van de 70 weken. All right? So John the Baptist was preaching the kingdom of God and righteousness at the end of the 70 weeks. Johannes de Doper predikte gerechtigheid en dat de tijd vervuld was aan het eind van de 70 weken. And he baptized the most holy. En hij doopte de heilige der heiligheden. So, the fulfillment prophet of the anointing of the most holy Dus- is John the Baptist. Dus het salven van de allerheiligste, dat gebeurde onder Johannes de Doper. In verse 25, when it says about rebuilding Jerusalem, the streets and the walls, then we know it is Nehemiah. Daniel die zegt over het herbouwen van Jeruzalem, dat gebeurde onder Nehemia. So we have Daniel, the proclaiming prophet. We have John the Baptist as a fulfilling prophet. We hebben Daniel die dit voorspelde wat er zou gebeuren, dat er iets allerheiligs gezalfd zou worden. En we zien de vervulling daarvan onder Johannes de Doper. And Nehemiah also as the fulfilling prophet. En ook Nehemia in de zin van het herstellen van de muren. But now, the longest prophecy in the Bible, which is the 2300 days, Maar de allerlangste tijdprofetie in Daniel is van de 2300 avonden en morgens. all right, so who is the proclaiming prophet for that prophecy? Dus Daniel is degene die verkondigende profeet is van die profetie. He prophesied, Daniel prophesied unto 2300 days
Then shall the sanctuary be cleansed. Hij zegt tot 2300 avonden en morgens, dan zal het heiligdom worden gereinigd. All right. That's the proclaiming prophet, Daniel. Dus Daniel is de verkondigende profeet. But the 2300 days prophecy is very, very long. Maar de 2300 avonden en morgens profetie is een hele lange profetie. But same pattern must be repeated. Maar hetzelfde patroon moet worden gehouden. At the end of the 2300 days, Aan het eind van de 2300 avonden en morgens, the Lord needs to raise another fulfilling prophet wat kunnen we dan verwachten? Dat de Heer een nieuwe profeet to opwekt. announce the fulfillment of the prophecy of Daniel. Om de vervulling van deze profetie van Daniel te verkondigen. But I have a question. Maar ik heb een vraag voor u. Since the biblical canon closed in the first century, De Bijbelboeken, de Bijbel als geheel, als verzameling boeken, werd afgesloten al in de eerste eeuw. by the end of the first century, then the New Testament was compiled. Dus in die periode, in de eerste eeuw, werd het Nieuwe Testament afgerond. And people had Old and New Testament. Mensen For the first hadden time. voor het eerst het Oude en het Nieuwe Testament. So, but the 2300 days obviously went way long than the first century. Maar de 2300 avonden en morgens profetie strekte veel verder dan alleen de eerste eeuw. So the prophet that the Lord will raise to proclaim the fulfillment of Yeah. the prophecy of Daniel cannot be in the biblical canon. Dus de profeet die de Heer zal opwekken aan het eind van die profetie kan niet deel zijn van de Bijbelboeken. Because the prophecy is too long. Want de profetie, de tijd is te lang. Okay. And of course, the question is, when does the 2300 days, on what day do they get fulfilled? Wanneer werden deze 2300 avonden en morgen, waar eindigden ze? Waar waren ze vervuld? Where do they take us? Waar kwamen we dan aan het eind van de 2300 avonden en morgens? They take us to 1844. Dan komen we in 1844. So only around that time, Dus alleen rond die periode the Lord will raise somebody zou de Heer iemand opwekken to announce the fulfillment of the prophecy of the book of Daniel. om deze vervulling van deze profetie van Daniel aan te kondigen. And because it's around 1844, En omdat het rond 1844 then the is, prophet cannot be in the biblical canon. kan die profeet geen deel zijn van de Bijbelboeken. Because the biblical canon closed in the first century after the death of Jesus. Want de Bijbelboeken werden al afgesloten in de eerste eeuw na Christus. And 1844 is way, way, way after. En 1844 is veel later dan dat. Now, if you go to Google, go to Wikipedia. Als je naar Google gaat, naar Wikipedia, What was the main message that was taught by Sister White and the ones that were there? wat was de belangrijkste boodschap die gebracht werd door Ellen White en anderen in die tijd? What was the message that she was bringing out? Welke boodschap bracht zij juist naar voren? It was the message of the prophecy of Daniel 8:14. Het was de boodschap van Daniel 8, vers 14. That's how Ellen White is connected to the ancient prophets. En zo is Ellen White verbonden met de vroegere profeten. And now the question is, are her, how will you say that? Probably the best way. Does she bear the test of investigation En de vraag is, kan zij de test verdragen van onderzoek when taken off in vision wanneer zij in visioen ging of and, genomen werd? and the writings that she provides? En haar geschriften
kunnen die de test van de Bijbel doorstaan. Now, I tell you that there is no way Ik kan u één ding zeggen, er is geen manier that these visions are not of God. dat deze visioenen niet van God zouden zijn. Coming Sabbath, Komende Sabbat we will see why these visions zullen we delen waarom deze visioenen are purely inspired of heaven. volledig geïnspireerd zijn door de hemel. So, En daarom, it's a decision het is een keuze for eternal life voor eeuwig leven or for damnation, of voor eeuwige ondergang. to accept them or to reject them. Om het aan te nemen of het af te wijzen. The evidence is there, available for all. Want de bewijzen zijn daar voor iedereen en liggen open voor onderzoek. If the evidence is not there, I understand if you doubt. Als het bewijs er niet is, dan heeft u reden tot twijfel. But because the evidence is available to all, Maar omdat de bewijzen er liggen voor iedereen, then we are without excuse. dan zijn we zonder excuus. God bless. God zegen. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you, Lord, for your word. Heer, wij danken u voor uw woord. We thank you, Father, for allowing us to understand the connection of the spirit of prophecy. Heer, wij danken u dat we deze connectie tussen de geest en profetie mogen begrijpen. Lord, a connection that you have given us Een verbinding die u ons geschonken heeft. to test the prophets, Om profeten te testen. to know, Lord, whether they are of thee. Om te weten of ze van u komen. But, Lord, to know how amazing and impressive you have led the gift of the spirit of prophecy in our modern times. Maar Heer, om te weten en te zien hoe fantastisch u de geest der profetie heeft geleid. How people with the major doubts in their minds Hoe mensen met grote twijfel in hun gedachten, dare to test it. dat ze het kunnen testen. Lord, you proved Heer, u heeft bewezen that this was not mesmerism, dat dit geen mesmerisme was. that this was not the power of the devil, Dat dit geen duivelse kracht was, but the power of the Spirit. maar de kracht van de geest. Father, we ask you that you settle us in the gift that you have given us as a church. Wij bidden u dat wij deze gave die u ons geschonken heeft als kerk mogen zien. That you help us appreciate and comprehend its writings. Dat we deze geschriften mogen waarderen en toepassen. Grant us, Lord, your Holy Spirit. Heer, schenk ons uw heilige In geest. Jesus' name and for his sake. In Jezus' naam. Amen. Amen.